als je dan zo'n voorwoord mag schrijven en ook een praatje mag houden, hier ga je even nadenken van, wat voor mens is Carla nou? Nou, ik weet niet of jullie dit zien, maar ik heb al heel erg lang om Carla aura gezien. En dat aura, dat is nadrukkelijk aanwezig en ik weet gewoon zeker, zij heeft een aura als beschermengel. En dat aura van beschermengel, dat heb je ook volledig verdiend. Want ja, ik weet niet wat jullie weten wat beschermengelen doen, maar ik weet het wel, want ik heb Carla mee mogen maken. Maar beschermengelen in ieder geval, die kunnen goed luisteren. Wat hebben mensen nodig? Mensen die gaan overlijden of de dood nabij is, die hebben vaak gewoon een luisterend oor nodig. Die willen hun verhaal kwijt. Die hebben losse eindjes, losse onzekerheden die nog zijn van hun leven. Onverwerkte gevoelens. En het enige wat mensen dan vaak nodig hebben is gewoon een luisterend oor. Gewoon iemand die naast ze komt zitten en waarbij je je verhaal kwijt kan. Dus dat doen beschermengelen hartstikke goed. Wat beschermengelen ook doen, is dan ook letterlijk naast iemand staan of naast iemand zijn. En ze gaan helpen. Ze houden een oogje in het zeil. Ze kijken of er nog onrust is, of dat weggenomen moet worden. En of alles wel een beetje loopt in die laatste fase. En er letterlijk dus echt bij gaan staan. Naast dat bijstaan en dat luisteren moet je ook een soort van culmineren van wat gaat er nou met zo'n mens op? Je moet het een beetje gaan samenvatten en dan ook een soort van adviseren. Want sommige mensen weten echt niet meer wat ze moeten gaan doen. Dat kan je dan ook heel goed, en dat heb je ook zeker ook gedaan, mensen dan een spiegel voorhouden van jij zegt dit en wat bedoel je eigenlijk? Wat wil je daarmee? Wat wil je nog met die laatste losse eindjes die er nog zijn? En dan ook die onverwerkte zaken en gevoelens ergens een plek gaan geven. En met dit alles ga je dan uitstijgen, dat doen beschermengelen helemaal met die vleugels, die gaat dan uitstijgen boven die dagelijkse beslommeringen. En je gaat uitstijgen boven de dagelijkse zaken waar je mee zit, met een groot hart, een hoog wijsheid en een beetje levenservaring. Het mooie van zo'n beschermengel is dat het een beetje een nepengel is. Want een nepengel is natuurlijk gewoon een engel ergens daarboven. Maar je hebt de beschermengel hier. En eigenlijk vind ik ook, beschermengelen die mogen ook een beetje burgerlijke ongehoorzaamheid vertonen. Ze zijn een beetje stout, ondeugend, ongeduldig, soms een beetje dwars. Ik weet niet of je dat allemaal bent, maar ik hoop dat je dat wel bent. Ik kijk naar je kinderen en je kleinkinderen, maar ik hoop van wel. Want dan ben je tenminste een echte beschermengel. Voor mij is het een beetje dubbel dat je weggaat, want ik maak je nu een beschermengel, je was een beschermengel. En ik ben je nu eigenlijk gewoon de hemel in aan het prijzen, maar dat is helemaal de bedoeling niet. Je moet gewoon hier blijven. Je moet gewoon hier blijven, helemaal die hemel niet in gaan. Je moet gewoon hier blijven. En als je kijkt naar je kinderen en naar je kleinkinderen, ben je natuurlijk hard nodig hier. En ik denk niet alleen voor kinderen en kleinkinderen, maar ook nog voor een heleboel andere mensen die dan misschien niet professioneel, maar misschien in een familiekring of vriendenkring, wat er ook tegen gaat komen, die ongetwijfeld bij gaat staan. Ik heb grote bewondering voor je als medemens, maar ik heb nog meer bewondering voor je als je het niet laat bij dit ene kleine boekje. Er zijn nog zoveel verhalen die je verteld hebt en die je al gepubliceerd hebt. En jij hebt een keuze gemaakt, maar ik weet zeker dat er nog zat boekjes te schrijven zijn met de mensen, maar met de verhalen die er nog zijn. Dus blijf schrijven, maar blijf ook dit aan andere mensen doorgeven. Dankjewel. Dankjewel.